Jij bent, godverdomme, jij bent echt fucking ver nu. Ik ben bij de spiegel van Nerig, heb. Ja, nog steeds? Ja, ik kan het zien, hè. Hoe lang is dat fucking filmpje wel niet, gek? 10 seconden. Dat is echt 3 minuten of zo. Even mijn Cheetos pakken. Die cheater? What? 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 Cheats, ik gebruik Cheetos. Oh my god, je gebruikt Cheetos! What the fuck? Ik heb geen flauw idee wat de fuck je aan het doen bent. Maar ik volg Henkie maar. Hey Henk, ik ga door je heen als je niet erg vindt. Ik heb nu 97. Je liep het bij Henk, joh. Ik ben gek voor daar, joh. Ja. Oké. What the fuck moet ik heen? Oh, daarheen, oké. Ik kan het zeggen. Het is 5:30 trouwens. Niet slecht, half niet zes? Slecht. Ja. Is het 5:30? What? Ja, man. Is het nu al 5:30? Ja, man. We zijn wel langer bezig dan ik verwacht had. Ja, man. Maar goed, we zijn wel bijna bij de derde verdieping. Of ik ben in ieder geval bijna bij de derde verdieping. En jij bent er al, volgens mij nu al een uurtje, dus... What the fuck? Wat moet ik doen? Oh, dacht dan. Alamora deed eerst niet. Dat heb je daar kevjes, heb je niet helemaal goed zat, Daniel? Sorry, je zit ook bij een 9-rap. Maar ben je nu bij 9-rap? Oh, dan gaat het nog best wel... Moet je echt heel erg achter meegaan. Nee, toch wel. Eigenlijk. Vind je? Ja, best wel. Want jij bent nu op de derde verdieping, toch? Of niet? Wat? We zijn nu de derde verdieping, of niet? Nee. Nou, dit is de derde verdieping. De hele bibliotheek is de derde verdieping, hè? Ja, maar de echte derde verdieping. Van de, oh nee, hond. Dat stukje. Nee, dat ben ik nog niet. Maar dit is nog die puzzel met de 4 blokken doen. De supergeheime laatste deur van Velder. Oh, heb je er al eentje vanaf, of niet? Nee. Oké, dan is nu de cutscene van Velder die mevrouw Norks uit en zegt, die komen ze nooit langs, want deze deur heeft 4 sloten. Maar hij is niet zo slim gewoon voor de deur te gaan staan. Nee, hij loopt rondjes door de kamer. Maar ik vind het zo stom dat dan gaan ze naar, dan weten ze waar je bent en dan lopen ze na 10 seconden zo, oh dat zal wel niks zijn geweest. Want het zal als ik was, zelf naar boven zijn gegaan, weet je wel. Als ik filmde was, had ik een hele grote berg blikjes neergezet of zo voor die deur en dat had ik die dan weg moeten halen, dan maakt hij heel veel geluid. Als ik filmde was, zou ik een onthoofdingsapparaat dan neerplaatsen. Een guillotine, ja. Sowieso. Ja, niet een guillotine, maar echt dat ze over een draadje inlopen en dan flats. Dat is met zal bedoel je, een shotgun. Maar echt als een bijl of zo, of een superscherp draad of zo, weet je. En met een snelheid van 2 miljoen kilometer per uur door een lichaam heen gaat, weet je wel. Mm-hmm. Van Hawks. Die brutale vlakken zijn ons ontglipt, mevrouw Hawks. Ik ben de enige deur die naar buiten. Ik ben de enige deur die naar buiten leidt. What? Hoe kan Velder nou een deur zijn? Nou, hij is wel Velder, dus dat kan best wel. Daar heb je gelijk in, hij kan niet toveren dus. Ik heb als één van de 4 sloten gedaan trouwens. Ik ben daar nog niet eens, dus doe maar rustig aan, Rick. Doe maar rustig aan. Ja, je moet die wel oppassen, want iedere keer als je zo'n ding in zo'n bakje gooit, dan komt Velder even naar die deur toe rennen, echt 2 of 3 seconden later, dus. Mm. Je kan daar gewoon niet wegrennen op dat moment, maar dit is misschien niet zo erg. Ik heb er 2 gedaan, dus 2 sloten. Godverdomme, Rick, doe rustig. Als je nu doodgaat, dan heb je al meteen de voorsprong weer, dus. Ja, maar waarom zou je doodgaan? Wat veel die je pakt? Waarom zou ik doodgaan? Waarom zou jij doodgaan? Wat? Ik snap het niet. Ik ben verbaasd. What? What? Wat the fuck ben ik? Ik ga nu naar het vierde slotje. What the fuck, Rick? Oh, dan krijg je daar nog die hele cutscene van een half uur met Fred en George. Oh ja, die, dat je naar de kelder gaat, de Red Dungeon. Dat is best wel een lange. Als je dan een poepje moet doen of een plasje moet doen, mag je dat dan in. Gewoon even poepen, joh. Hoppakee, een keer als we niks is gek. Eigenlijk had hij best wel facecams bij moeten doen, alleen maar vanwege de momenten dat we naar de wc gingen rennen. Precies, dat je gewoon niks ziet op dat moment. Dat je ons in onze stoel ziet schieten, zo van ben ik weer! Precies. Ik ga nu het laatste slotje doen. Hoe heb jij er al over slotjes? Niks, ik ben er nu pas net. Je hebt toch al het filmpje gehad? Je net? Ja, die slotjes duurden niet zo lang. Ik ben er nu pas bezig, ik ben nu pas bij de eerste, gek. Nou, maar voor mij is de deur nu open in ieder geval. Ja, het is, we zitten niet zo heel erg veel ver met elkaar achter, toch wel redelijk ver. We moeten wel wachten tot die flikker weggaat. Ah, dan komt Foppen eruit, dat is waar ook. Ik dacht nou ook iets van, oh ja, ga nu voor de deur staan, dat is slim. Foppen, hiervoor zul je worden verbannen. Foppen? Pak Foppen. Oh, nou, je hebt die weg, als het goed is. Ja, nice, ik heb gehaald. Netjes, gefeliciteerd joh. Gefeliciteerd met je eerste victorie. Victory is all! Ja, ik moet dan nog eventjes de hond doen, hè, doggy. En de planten en het schaakspel en de handshake.
met die drankjes. Oh ja, kut. Dan volg ik altijd met mijn vinger. Ik weet niet of het eerder ben, maar ik volg die altijd met mijn vinger. Kut, die kat staat nog steeds voor de deur en hij bent niet weg. Hallo. Oké, ik ga even in de vaasje gaan. Redelijke YOLO. Van Norris zou eigenlijk niks kunnen doen, want Vilder is er helemaal niet eens, maar ja. Ik ga nu de derde. Jawel, want Norris kan zo van, oh, Vilder. Ja, maar Vilder rende net weg. Ja, maar die gaat er weer naartoe, omdat Norris en hij een mentale band hebben van hier tot ook. Ik denk dat hij wel seks heeft gehad met Norris, wat denk jij? Hij noemt zijn kat mevrouw Norris. Het is vrij logisch om eerlijk te zijn. Ik ga mijn kat mevrouw Dirk noemen. Mevrouw Dirk? Ja. Mijn vader heet Dirk. Echt waar? Yep. Je ziet Dirk net als Dirk van Harry Potter. Dirk met een R. Dirk. Ik keek echt 2 jaar geleden het nieuws. En er was een bakker. Weet je hoe die heette? Dirk. Dirk Kok. En Dirk met CK en Kok ook met CK. Dat is echt hard episch. Dat is sowieso... Snap je hem? Hart. Dat zou ik sowieso een taart van kop. Alleen vanwege die naam, gek. Alleen Dick vanwege Kok. Die naam. Waar ben jij nu eigenlijk? Ja, bij de kamer van Fred en George, de geheime kelder. Oké. Vulder rent nu van mij weg. Ja, hij rent niet echt voor mij weg. Hij rent voor Foppen weg, want dat is best wel eng. Oh nee, ik ben best wel eng, Foppen. Oh, poepje laten. En nu zijn een kat ervoor en dan zeg je, oh kut, wat is een kat daar aan doen? Oh, je bent daar weer, je loopt in hoor. Ja, loop ik in? Ja, ik was heel erg aan het kutten met die kat. Ik was heel erg aan het kutten met die kat wegkrijgen. Ah, dat wist ik nog. Dan moest je gewoon die pot plassen. Ja, maar die pot deed je niet met mij. Hij deed het niet? Ja, hij ging gewoon niet kapot. Na 10 keer of zo. Kapot, snap je hem? Nice. Oh, ik snap hem niet. Want een pot is. Ik liep achteruit, zeg maar, ik was te lui om te draaien. En toen liep ik door een van die hekjes van die lift heen en hij ging alsnog naar boven. YOLO. En nu ga ik dus pas naar beneden. Dus ik ben pas over... Ik loop nu een minuut voor. 3 minuten voor. Dat is echt een filmpje. Drie zelfs. Ik wou dat ik hier gewoon langs kon rennen. Waarom kan je niet gewoon langs rennen? Ik wil hier niet... Godverdomme. Je loopt gewoon de uren op. Dit is gewoon een uur filmpje. Van de hele Harry Potter film. Ja, daarom. Nou, de hele Harry Potter film is misschien 6 uur of zo, maar goed. De eerste. Ja. Ze voelt die soms wel als je hem kijkt. Ik heb mijn ijs die helemaal op. Ik heb niks meer te drinken. Ik heb niks meer te eten. Ik heb dorst, gek. Niet normaal. Ik heb water. Wil je ook? Ja. Ik heb Cheetos. Wil je ook? Ja. Hoppakee. Ik hoef niet eens met Fred en George te praten. Ik ga naar boven. Kan dat? Ik wist niet eens als... Ja. Blijkbaar. Serieus? Dat wist ik niet eens. Dus what the fuck? Je kan gewoon teruggaan en hoppakee. Fred en George Ik wist ik helemaal niet. Ik ook niet. Zieke shit. Ik denk proberen dus voor het geval dat. Ik kan er niet eens naar beneden springen, dat is wel jammer. Dus dan moeten we naar beneden rennen. Ben je bij de pluisje? Nee, we zijn nog steeds aan het praten. Oké, bij mij zijn ze nu... Is nu het filmpje dat ze in de bibliotheek zijn? Nou ja. Ik hoor er alleen niks van, ik zie ook geen ondertiteling. Ah, daar hebben we dan. Jermelien, zuigeslet. We gaan nu naar de geheime kamer. Naar de geheime kamer, ja, geheime kamer. We gaan de passidist verslaan. Bij het tweede deel zit je al zo ver voor. Nou joh. Het zou echt ziekelijk zijn als je gewoon een hele Harry Potter voor op mij zou zitten. Het zou best wel ziekelijk zijn. Best wel. Wat kunnen we eigenlijk doen? Degene die, als hij nu af is... Ja. Dat die dan afloopt. En dat dan het tweede spel... begint met het eerste deel van het laatste deel. Ik heb geen idee wat ik aan het zeggen ben. Om te zeggen. Je wil je alle drie de series achter elkaar aanflikkeren. Net als je nu al een voorsprong hebt, zeg maar, op de tweede. Precies, maar dat is op zich wel lame, want dan is het niet echt eerlijk. Want als je de eerste wint, dan win jij de tweede. Ik vind het wel leuk om 3 aparte races te houden, zeg maar. Net als je de eerste heel erg verneukt, dat je niet meteen de andere twee hoeft te verneuken. Stel je voor als je de eerste... Godverdomme, Rick. Vroeg hem in de livestream, deed ik 20 seconden of zo, dus beat that. 20 seconden? Dat past wel netjes. Ik ga nu richting de derde verdieping. Heb je ook nog een strategie, zeg maar, nog voor pluisje of Volgens mij weet ik de volgorde wel, maar ik weet het niet zeker. Volgens mij is het midden rechts links. Of midden links rechts. Hoe doe jij het dan? Hij is geheim, hè. Oh ja, heb jij nog iets? En dan zei ik het.
kudde, Rick. Ik doe rechts, midden, links. Want de rechter gaat heel snel, en die moet je eerst in slaap hebben. En dan gewoon in slaap houden, dan die middenste in slaap houden en die linker pakken. Oh, we zullen zien. Ik ga het op mijn manier de midden, links, rechts. Kijken of dat werkt. Dat is niet werkt, nou, dat is kut voor me dan, hè. Ik kan het doen. Ik ga nu richting Pluisje. Doe ding. Ze rennen terug. Deze komt op, hurry. Ben je al in de planten? Nee joh, ik ben nog de beest aan het doen. Hartstikke gezellig. Oh. Lekker haaien. Nu ga ik in. Ik ga erin. Ik ben wel eens dood gegaan met Pluisje. Ik ook. Meer dan eens. Meer dan eens. Maar we moeten sneeuw tegenhouden. Ga maar verder, Hartie. Hartie, zit vlak achter je. Kut. Ben je dood? Nee. Alleen inmiddels word je wakker. Rot op! Oké, ik ben nu bij Pluisje. Het gaat echt niet lekker, moet ik zeggen. Hm? Typisch Hagrid om dit monster Pluisje te noemen. Weer fluit, misschien dat Pluisje dan een poosje gaat slapen. Kut, het gaat echt niet chill. Nee? De linker doet echt een bitch, echt een bitch. Is het? Oh shit, ik heb niet veel leven, dit is niet goed. Oh fuck, je gaat me sowieso inhalen hier. Bitch, dat het is. Oh god, inmiddels is ik aan het... Ben ik zo aan het kutten hier? Toen ik oefende ging het zo lekker! Rot op! Oh shit, ik moet... Oké, kut. Oké, ik moet ze even allemaal wakker laten maken. Ik had het verkeerd omgedaan. Godverdomme. Ik doe altijd eerst een linker, maar dat werkt bij mij niet heel goed als dat ervoor deed. Niet helemaal. Je zit er zo op de kut, hè. Ik heb een kikker nodig, man. Ik heb een kikker nodig, gek. Doe eens even deze. Jij slaapt. Jij baalt. Oh kut, ik moet... Cam. Boom! Headshot, bitch! Hij is dood. What? Waarom is die rechts opeens zo langzaam? Ik dacht dat hij inmiddels altijd de langzaamste was. Ja, dat dacht ik. Bij mij was dat ook helemaal anders, maar ik heb hem. Is het random of zo? Ja, ik denk het wel. Daarom klopt mijn strategie in één keer niet. Want ik altijd de snelste moet je als laatste doen, toch? Ja, dat lijkt me logisch. Eerst de langzaamste, dan de middellangzaamste. Ik heb hem nu ook, hoppakee. Ah, kut. Dan gaat mijn voorsprong weer. Als ik dat had geweten, dan had ik die rechts eerst gegaan. Dan had ik me lang gehaald. Godverdomme. Dat was ook echt flink al aankut, hoor. Mm-hmm. Damn, dit wordt spannend. Ben je nu bezig met die plant of niet? Ik ga nu de sprinkhoudje doen. Oh, oké. Dan zitten we echt fucking dicht op elkaar, man. Het kan echt nog alles beslissend zijn nu, zeg maar. Het kan echt... Maar die planten, daar zit ik altijd redelijk langzaam mee te kut, omdat ik die met die muissnelheid, daar zit ik altijd zo... Ik heb mijn muis op zo hoog staan, hoor. Ja, ik niet. Ik ben... Kijk, ik kan nog die sleutel vangen. Ik weet niet wie daar, of jij daar een beetje goed in bent. Heb je nu al die planten gedaan? Nee. Dat komt zo meteen natuurlijk, maar ik neem dat eens even op. Verdomme, man. Dat was nog... Ik zei, wow, 2 seconden. Ik weet wat het is. Duivelstrik. Nou, leuk voor jou, weet je. Gefeliciteerd. Dat is wel interessant, toch? Ik vind het een redelijk interessant onderwerp, ja, Daniel. Zeker, sowieso. Kijk, ik heb hem gehaald, duivelstrik. Netjes. Ja, zeg maar niet netjes. Lekker op, Rick. Doe het niet zo snel. Ik klik te veel, ik klik te vaak. Wat is dit? What the fuck is dit? Wat is dit? Ik snap dat ik... Wil je duivelstrik niet te snel doen? Ik probeer altijd erop... Ik wil de hele tijd klikken, maar om een of andere reden wil hij dat niet doen. Ik ga nu de gevleugelde sleutel pakken. Kom op, als ik nou helemaal link kan raken, dan zou dat... Oké, mooi, zo heb ik hem gehaald. Oké, dan sta ik 15 seconden voor zo. Ik zie die sleutel nergens momenteel, dat is kut. Dude, als we deze tijd aanhouden, hebben we eigenlijk nog een gewoon gelijk spel. Dat zou best fucking hard episch zijn. Dat zou zeker zijn, inderdaad. Dat zou pas de meest epische race zijn als we een gelijkspel kunnen maken. Dat zou best wel hard zijn om in te maken. De normale race ben je gewoon winnen, maar ja, wij zijn bros. Dus wij maken het. Oh, kom op, sleutel, kom op. Nee! Ik had hem in mijn hand. Dat ik hem kon vangen en toen ving ik hem niet. Dus moet je hem nu weer achter hem aan gaan of? Yep. Ik ben me helemaal kwijt ook meteen meer. What the fuck is die sleutel? Kut, ik zie de sleutel niet. Wat is dit? Oh, dus ook. Waar is die sleutel? What the fuck? Oh, daar is dit. Hij draait echt als een beest momenteel. Waar is het kutding? Waar is het kutding? Hij draait zich om. What? Oh ja, kut. Hij draait zich om, natuurlijk. Ik ben nu... Mijn hele balk is leeg. Je levensbalk? Nee, mijn sleutelbalk. Ik zie hem nu. Ik had hem al. Ik had het vangstukje. En toen ving ik hem dus niet. Dat zoog. Ik baal. Dat is best wel kut inderdaad. Kom op. Harry, doe nou even niet zo moeilijk, joh. Kutsleutel. Waar ben je sleutel? Oh, daar ben je. En dan is het weer om. Rob maar op, sleutel.
Fucking de kut van Rick Romero. Die stuurt dat 10 keer harder dan elk zwaarkbalwedstrijd die ik tot nu toe heb gespeeld, gek. Hij is wel een stuk moeilijker, ja. What the fuck? De kutslut. Ik ga dood, ik ga dadelijk dood hier. Ik ga dood. Godverdomme. Oh kut, ik ga de... Oh god, ik haat het. Ik had hem bijna en toen vloog hij in één keer omhoog. Dat haat ik, dat stuk. Kut, nee. Yes, kut! Kut! Nee, rot op, Daniel, rot op!